Het is hier vandaag in Hulst de aftrap van de Orange the World campagne. Dat gaat over geweld tegen vrouwen. Ook de scholieren moeten daarvan op de hoogte gesteld worden. Dus wordt deze bioscoopzaal straks helemaal gevuld met scholieren van het Reinaert College. Daar krijgen ze informatie te horen en natuurlijk een film te zien die gaat over het geweld tegen vrouwen. Ook in Terneuzen en Sluis is aandacht voor deze campagne. Zo werd er gisteren bij het stadhuis in Terneuzen al een vlag gehesen. Dat gaan ze zo hier in Sluis ook doen, nadat ze eerst een wandeling hebben gedaan. We gaan zo dadelijk met 67 leerlingen uit het 3e leerjaar een bewustwordingswandeling doen. Dus ik denk dat dat heel belangrijk is. Inmiddels is de politie ook binnengekomen. We hebben de Stichting Hulst voor elkaar. Er gaan coaches mee, er gaan mentoren mee, er gaan natuurlijk leerkrachten mee. En we hopen op die manier de jeugd te kunnen bereiken om bewust te worden dat misbruik tegen vrouwen en meisjes, dat gewoon een no-go iets is. Het mag niet, het kan niet, nooit niet, nu niet en ook niet in Hulst. Het zou natuurlijk eigenlijk vanzelfsprekend moeten zijn, maar er is dan toch nog een les voor nodig? Ja, het zou inderdaad vanzelfsprekend moeten zijn, maar kijk maar om je heen, wat is er in Nederland allemaal gebeurd? Ik bedoel, iedereen die weet het en iedereen weet dat het een item is wat inderdaad niet mag gebeuren. Maar wij hoorden ook net van de politie, er gebeurt nog zoveel, ook achter de voordeur. Het komt heel veel voor, toch nog in Nederland. En overigens niet in Nederland, maar denk ik in heel de wereld. Dat vrouwen slachtoffer worden van geweld. En dan komen wij achter de voordeur. En dan zien we wat er daadwerkelijk speelt in de woning. Ja, en toch het aantal meldingen is natuurlijk nog maar het tipje van de sluier eigenlijk, hè? Ja, het is onbekend hoeveel er nou eigenlijk echt plaatsvindt met betrekking tot huiselijk geweldcasussen en femicide. Dus ja, daar hebben wij eigenlijk geen beeld van in dat opzicht. Dus ja, naarmate er meerdere meldingen komen, ja, daar kunnen wij op acteren. Ja, maar dit soort evenementen zijn natuurlijk wel heel belangrijk. Ja, zeker. Dus om de aandacht te brengen van zeker de jeugd begint al vroeg. Om die onder de aandacht te brengen dat het speelt. En dan vandaar het hopelijk op meer meldingsbereidheid. Denk je dat het bij de jeugd wat minder bewustwording nog is? Ja, het zijn natuurlijk gewoon nog jonge mensen inderdaad. Dus ik hoop in ieder geval dat ze veel gaan leren vandaag over vrouwen, respect over vrouwen. En dat ze zelf eigenlijk nooit zoiets zou mogen doen. Al bereiken we maar een hele kleine groep. We willen gewoon die bewustwording bij de mensen omhoog halen van jongens, we moeten ons met z'n allen inzetten hiertegen. Ja.